Ik ben Martijn van de firma Kraakman en voor de firma Kraakman ben ik productspecialist voor Vicon Hooibouw. Vandaag ga ik jullie meenemen in de Fanex schudders van Vicon. Voor de Fanex schudders werken we met twee typen aandrijflijnen. De compact line en de profi line. De compact line loopt van 4,5 meter tot 8 meter. En de profi line hebben we van 5,5 meter tot 15 meter. De compact line aandrijving kenmerkt zich door een chronopionwiel met een vetgevulde kast. De profi line daarentegen is een oliegevulde kast. Bij beide aandrijflijnen maakt de tandwielkast geen onderdeel uit van het frame, waardoor er geen torsiekrachten op de rotors kunnen ontstaan. De compact line is een onderhoudsvriendelijke kast. Deze is voorzien van 1 smeernippel om te smeren. De profi line, een oliegevulde kast, is een onderhoudsvrije kast met dubbele lagering, wat een bedrijfszekerheid garandeert. Doordat de tandwielkasten geen onderdeel uitmaken van het frame, hebben wij een losse as welke in het frame gemonteerd zit. Deze as is voorzien van Hexalink koppelingen, zodat de opklapbare delen goed aan elkaar verbonden blijven en spelingsvrij hun werk kunnen doen. Alle Fanex schudders zijn voorzien van platte tandarmen, welke ervoor zorgen dat we de maximale krachtoverbrenging hebben vanuit de rotorplaat op de tandarm. Een compact line is voorzien van 9 mm dikke tanden met een krul van 68 mm. De profi line, waar we nu bij staan, is voorzien van 10 mm dikke tanden met een krul van 80 mm, wat ervoor zorgt dat we een uitermate goede gewasoppakking hebben. Vicon werkt met gelijke tandlengtes, wat ervoor zorgt dat we zowel de onderstroom van het gewas en de bovenstroom van het gewas goed door elkaar heen kunnen mengen. Vicon Fanex schudders zijn er in getrokken en gedragen uitvoering. Alle Vicon schudders zijn voorzien van sterke stabilisatieveren op de volgbok, wat ervoor zorgt dat wij een mooie stabiele voertuigvolging hebben. Daarnaast zijn de schudders kort op de trekker gebouwd, wat zorgt voor een betere voertuigvolging. Vicon schudders zijn voorzien van een kantstrooiinrichting, zowel mechanisch of hydraulisch. Op het moment dat de machine in de basis voorzien is van een mechanische kantstrooiinrichting, is dit optioneel als hydraulisch te verkrijgen. Vicon schudders zijn voorzien van een 3-standen gereedschaploze schuthoekverstelling, wat ervoor zorgt dat je altijd het ideale schutbeeld kan creëren. Vicon schudders zijn optioneel te voorzien van anti-wikkelkappen op de rotorwielen, wat ervoor zorgt dat je in suikerrijk gewas ook goed je werkzaamheden kan uitvoeren. Ik ben Wim Vogels, ik woon in het Brabantse Erp en ik ben eigenaar van Hoekland Holstein. We hebben ongeveer een 70 melkkoeien en wij weiden de koeien. En we doen heel vaak de percelen maaien in dienst van beweiding. Ik was in het bezit van een 6-rotorige schudder. En die was eigenlijk aan de vervanging toe. Dus ik heb een beetje rondgekeken welke schudder ik wilde kopen. En ik wou een 8-rotorige schudder die makkelijk achter mijn tractor kon. Dus niet te zwaar in gewicht. En eigenlijk wou ik ook een schudder hebben met kleine rotors. Als je kleine rotors in een schudder hebt, dan kun je de schudder iets vlakker afstellen. Minder zand in het voer en een veel mooier schudbeeld. Dus uiteindelijk ben ik bij deze Vicon machine uitgekomen. Omdat die uitblinkt in simpelheid eigenlijk. En toch heel goed werk levert. Hij voldoet aan alle eisen wat ik aan een schudder eigenlijk wil hebben. Ik kan hem makkelijk hydraulisch schuin stellen. Ik vind de aanbouwbok gewoon een heel simpel iets en makkelijk mee aan te koppelen. En verder vind ik de opbouw, hoe dat de mechanisch is en waar de rotors er simpel aan de onderkant aangemaakt zijn. Dat is eigenlijk gewoon simpelheid. Dus waarom zouden die machine ingewikkeld en zwaar maken als het ook simpel kan? Hij schudt gewoon beter als mijn vorige schudder.
Maar dat heeft te maken vooral met de kleine rotors. Dus ik was sowieso van plan een schudder te kopen met rotors van rond de 1,30, 1,34 zijn deze. Dus die geven het beste schutbeeld. En als ik dan minder zand in mijn kuil heb ik meer kwaliteit van het voer, haal ik dan aan de koeien. En dat is denk ik beter en dan betaalt hij zichzelf terug. Nou, ik heb ook de Vicon gekocht omdat het gewicht hangt korter achter de tractor. Dus zo kan een kleinere tractor kan makkelijk met deze schudder werken. En dat was een van de redenen waarom we deze schudder gekocht hebben. Het voordeel van deze machine is dat je hem ook in het veld kunt liften. En dat hij helemaal alle rotors van de grond af kunt tillen. Zonder extra hydrolift of een of andere poespas die erop zit. Dus ja, hij blinkt uit in simpelheid. De verkoper Pierre heeft gezegd dat ik hem maar 1 keer per jaar hoef te smeren. Dus ja, dat sprak me ook wel heel erg aan. Niet dat ik anders, ik doe alle machines eigenlijk op tijd smeren, maar als ik maar 1 keer hoef te smeren is het alleen maar makkelijker. Dus ja, dat was ook wel een pluspunt. Dus ik kon eigenlijk geen negatieve punten vinden in de schudder waarom ik hem eigenlijk niet zou kopen. Dus aan prijs-kwaliteit ja, vond ik dat ik voor deze schudder moest gaan. Wilt u meer weten over de Vanex-schudders van Vicon? Neem contact op met mij of een van mijn collega's of laat uw vraag achter in de comments.